Welkom bij weer een nieuwe 10. En dit keer een heftige 10, namelijk de 10 zelfmoordzuchtigste landen. En op nummer 10 is geëindigd Letland. Het aantal zelfmoorden per 100.000 inwoners is hier 22,9. Dan gaan we door met nummer 9, want op nummer 9 is geëindigd Japan. Per 100.000 inwoners plegen in dit land 24,4 mensen zelfmoord. We maken nummer 9 een kopje kleiner, dus we komen aan bij nummer 8. Hier staat Hongarije. De teller met het aantal zelfmoorden per 100.000 inwoners staat in dit land op 24,6. Wat zonde van zo'n land met zulke mooie vrouwen. Op nummer 7, de plek waar Borat vandaan komt, Kazachstan. Het aantal zelfmoorden per 100.000 inwoners ligt hier op 25,6. Op nummer 6 staat Guinea. Het aantal zelfmoorden per 100.000 inwoners ligt hier op 26,4. En dat is een relatief grote hoeveelheid. En op nummer 5 staat Wit-Rusland. 27,4 mensen per 100.000 inwoners beëindigen hier zelf hun leven. Waar dat mee te maken heeft is niet bekend, maar de algemene levensstandaard is hier over het algemeen laag. En op nummer 4 staat het supergrote land Rusland. Zelfmoorden per 100.000 inwoners 30,1. En dit is het eerste land met een aantal van boven de 30 per 100.000. Dan zijn we nu aangekomen bij de top 3. En op nummer 3 staat Sri Lanka. Zelfmoorden per 100.000 inwoners ligt hier op 31. Dan gaan we door met nummer 2. Op nummer 2 staat Zuid-Korea. Ook dit land heeft 31 zelfdodingen per 100.000 inwoners. Ondanks dat Zuid-Korea wordt beschouwd als een beter land dan Noord-Korea, staat deze niet in de lijst, omdat dit simpelweg niet bekend is. En op nummer 1, ook voor mij verrassend, staat Litouwen. Het zelfmoorden per 100.000 inwoners ligt hier op 34,1. Een grote stap van nummer 2 naar nummer 1, waarvan de reden ook niet bekend is. In deze onderstaande video zet ik de 10 ergste nachtmerries voor jou op een rijtje. Kijk je deze video nou op je telefoon of tablet? Klik dan niet op het scherm, maar kijk dan even in de videobeschrijving. Want daar vind je dan het linkje. Kijk voor meer bizarre weetjes op mijn kanaal en dan zie ik jou weer de volgende keer. Tot ziens!